Ongeveer de helft van de woningbranden ontstaat door elektrische apparaten. Bijvoorbeeld tijdens het opladen van je telefoon. Wat kun je er nou aan doen om je elektrische apparaat, zoals je telefoon, veilig op te laden? Voor het opladen van je telefoon maak je gebruik van de originele oplader. Deze oplader, die hebben de fabrikanten getest en zijn dus het meest betrouwbaar. Controleer nog wel of het snoer niet beschadigd is. Als je het toestel oplaadt, dan gaat er warmte van het stopcontact naar het toestel. Die warmte die in het toestel wordt geladen, die moet het apparaat kwijt kunnen. Dat kan dus alleen als het toestel kan ventileren, dat hij ruimte genoeg heeft waar de warmte heen kan. Dus leg een toestel niet onder een kussen of op een bank, maar op een vlakke, gladde ondergrond. Blijf altijd in de buurt van toestellen die opgeladen worden. Want zodra die vol is, kun je gelijk de stekker uit het stopcontact halen. En ervoor zorgen dat er geen warmte meer naar het toestel wordt gevoerd. Dus dan is de kans op overbelading een stuk kleiner. Natuurlijk sta je niet altijd te kijken of je toestel vol is. En daarom is het goed om in de ruimte waar je apparaten oplaadt, dat je daar een rookmelder aan het plafond hebt hangen. Als je nu meerdere elektrische apparaten wilt aansluiten en je hebt maar één stopcontact, dan maak je gebruik van een stekkerdoos of een kabelhaspel. Let er dan op dat je de maximale belasting niet overschrijdt.